Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 29 maart. Nou ja, ik zie de zon met een hapje eruit. Het is nu in het weekend, ik kan ook mooi even naar Middelburg, even naar de Sterrenwacht. Hier naar het park komen om dan even te gaan kijken. Het is toch altijd interessant om te zien en bijzonder dat het gebeurt. In Zeeland was de zonsverduistering vandaag goed te zien. En de laatste keer dat dit ook het geval was, is alweer 3 jaar geleden. Met het blote oog is het niet te zien, maar met zo'n brilletje kun je prima naar de zon kijken. Zo'n brilletje laat ongeveer 1% van het licht door. Want met je blote ogen naar de zon kijken, hou je dat niet lang vol. En dat is, ja, word je blind van. Dat moet je gewoon niet doen. De zonsverduistering ontstaat doordat de maan precies tussen de zon en de aarde doorgaat. En tot op de minuut nauwkeurig kan worden berekend wanneer dat gebeurt. Om 7:12 was het hoogtepunt. En dat is mooi voor deze belangstellenden, maar iets minder voor de netbeheerders. Want die zitten nu met het zweet in hun handen. Omdat de zon ineens verduisterd wordt in een paar minuten tijd, dan zie je door al die zonnepanelen de opbrengst in één keer naar beneden donderen. Dat duurt eventjes en op een gegeven moment komt het zonlicht weer terug. En dan komt de spanning van al die zonnepanelen ook weer terug. Daar heeft Tennet nu een probleem mee. Gelukkig waren ze goed voorbereid, waardoor er geen storingen ontstonden en iedereen volop van dit natuurverschijnsel kon genieten. In Terneuzen is vanmorgen de eerste visparel van Zeeland geopend. Dat is een visvijver waar kinderen veilig kunnen leren vissen en minder valide ook een hengel kunnen uitgooien. Dat is een van de zeldzame plekken waar ik kan vissen. Hè. Ja, met mijn rolstoel kan ik niet overal terecht. Vroeger heb ik veel gevist op zee en zo. Heb ik wedstrijden gevist en ik heb dat allemaal moeten achterlaten. Dankzij zoiets kan ik weer vissen. Hè. Om van deze vijver een officiële visparel te maken moest er wel wat gebeuren. Behalve een invalide steiger is er ook beschoeiing aangelegd en zijn er 21 vlakke, stevige visstekken gemaakt. Ze zijn allemaal mooi ingerecht tegenover vroeger, want dat kon dan maar eens een keer schuiven en het water in. En ook bij de jeugd valt die in de smaak. Ja, ik vind het wel fijn. Het is goed als we het hebben gemaakt zo. Is het een goede plek om te vissen? Ja, heel goed. We hebben er al veel gevangen. De visvijver is voor iedereen toegankelijk, maar let op, je hebt wel een vispas nodig. Om het lekkerste Brabantse worstenbroodje te maken moet je van goede huizen komen. Goedemorgen. Goedemorgen. 2 worstenbroodjes. 2 worstenbroodjes voor u. Bakker Pim Filius is genomineerd voor die titel. Hij bakte al 20 jaar in het Brabantse Dongen, maar is geboren en getogen in Ierseke. Heel bijzonder, zo noemen we het zelf in ieder geval. Ja. Hadden wij nooit kunnen denken natuurlijk dat wij 23 jaar geleden hier naartoe zouden gaan. En dan nu inmiddels in de finale staan van het lekkerste Brabantse worstenbroodje. Ja. Wat maakt deze worstenbroodjes lekker? Lekker zacht en sappig, ja. Er zijn heel veel dingen waar een goed worstbroodje aan moet voldoen. Ze moeten aan de zijkant eenmaal dichtgemaakt zijn. De onderkant moet goed dicht zijn. Ze moeten afgestreken worden met ei en dat mag ook niet aan de onderkant komen, want dan wordt het zwart. En zo zijn er waarschijnlijk nog best wel veel meer punten die wij misschien nog niet eens weten, maar waar de jury best streng op selecteert. We hebben iets van 50 of 60 deelnemers. Die zijn allemaal bezocht door een mystery shopper. En door die mystery shopper zijn er 10 geselecteerd om mee te doen aan de finale. En daar zitten wij bij. Goedemorgen. Hier mag ik 4 worstenbroodjes. Zeker. Het zijn echt super lekker broodjes. Of je ze nou warm of koud eet, maakt helemaal niks uit. Weet je ook dat dit eigenlijk een Zeeuwse bakker is? Ja, dat weet ik eigenlijk wel. Maar ik gun het ze wel, ja. Het zou toch wel een hele grap zijn natuurlijk, ja, als een Zeeuw dit wint. Het zou hetzelfde zijn natuurlijk als een Brabander naar Zeeland verhuist en die de beste bonus zou winnen. Die maken ze hier trouwens ook. De bakker van het lekkerste Brabantse worstenbroodje wordt deze week bekendgemaakt. Dit is Hans Dekker uit Kamperland. In juli wordt hij 80 en daar hoorde een ambitieus plan bij. Het werelduurrecord voor 80-plussers verbreken. Maar een ongeluk in februari gooide roet in het eten. Tijdens een wielertraining ben ik hard gevallen op de kering en heb ik daar een hersenschudding opgelopen. Ik heb 2 ribben gebroken. Ik heb mijn sleutelbeen gecompliceerd gebroken in de kop van mijn schouder. Deze klap die heeft echt impact gehad op mijn lichaam. Inmiddels zit Hans weer op de home trainer, want de recordpoging zet hij ondanks de tegenslag niet uit zijn hoofd. We hebben het gewoon een jaar uitgesteld.
Het sporten en het willen presteren zit al van jongs af aan in Hans. Dat komt omdat wij van vroeger uit moesten wij thuis, mijn vader had een tuindersbedrijf, altijd al meewerken op het land. En daarnaast had ik een enorme drive, een enorme energie om met sport bezig te zijn. En dat heb ik eigenlijk van jongs af aan mijn hele leven gedaan. En daar heeft altijd een soort prestatiedrang ook in gezeten? Er zit, ja, ik kan dat niet anders zeggen. Er zit in mij absoluut een enorme drang om te presteren. Volgende week stapt Hans voor het eerst weer echt op de racefiets. En dan gaat hij direct op trainingskamp in Spanje. Vandaag was rond de lunch de gedeeltelijke zonsverduistering te zien, waarbij ongeveer een kwart van de zon afgedekt werd door de maan. Het was verder overwegend zonnig met enkele stapelwolken, dus het weer was er prima voor. Vanavond neemt in de tweede helft van de avond de bewolking toe op nadering van een frontaal systeem. In de loop van de nacht zal het ook licht gaan regenen. De wind uit het zuidwesten neemt toe naar vrij krachtig en langs de kust zijn er windstoten mogelijk. Het koelt vannacht af naar zo'n 4 tot 7 graden. Morgen overdag is het droog en in de loop van de ochtend wordt het ook weer zonnig. Wel blijft er een matige tot vrij krachtige wind staan, met langs de kust nog steeds dus die windstoten. Het wordt overdag een graad of 12. Dan de vooruitzichten. Maandag is het iets koeler met veel zon, maar ook wat wolkenvelden. Dinsdag en woensdag worden zonnige dagen waarbij de wind is gedraaid naar het oosten en de temperatuur langzaam iets verder oploopt naar uiteindelijk een graad of 16. Dit was een korte Zeeland Nu. Zometeen ons weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Blijf kijken dus. Tot zometeen.